Vaccinatiegraad nadert plafond. Zeeland houdt grote groep ongevaccineerden. Als zij bij de standpunt blijven, dan zal het nog lang nasudderen, denk ik. En verder vandaag. Grapperhaus neemt kijkje in haven. En Raccoon apen trots op tijdschrift. Goedenavond. De vaccinatiegraad in Zeeland is lager dan landelijk. En de verwachting is dat er niet veel meer bij komt. Want volgens de GGD hebben bijna alle Zeeuwen die dat willen hun prikken gehad. De conclusie is dan ook dat Zeeland een grote groep ongevaccineerde inwoners overhoudt. Tot een maand geleden ging het snel in Zeeland. In ruim 2 maanden zijn 200.000 Zeeuwen volledig gevaccineerd. Maar de laatste weken blijken daar nog maar weinig bij te zijn gekomen. Het aantal vaccinaties stagneert. De vaccinatiegraad verschilt per gemeente. Het laagste is die in de gemeente Rijmerswaal. Daar is 40% van de volwassenen niet gevaccineerd. Veel inwoners weigeren om godsdienstige redenen. In Ierseke bijvoorbeeld heeft de ene helft van het dorp de prik wel gehaald. De andere helft weigert hem. Heeft u ervoor gekozen om gevaccineerd te worden? Ja, dat heb ik al gedaan. Al 2 maal. Ja, ik kan niet begrijpen dat de mensen het niet doen. Bent u bezorgd dat de helft van de mensen nog niet gevaccineerd is? Nou, dat zag ik wel aankomen. Dat is nou niet echt schrikbarend nieuws voor mij. Nee, nee, dat weet je. Was wel te verwachten hier, hè? Dus dat is met de vaccinatie van kinderen hetzelfde. Ja. En dat is jammer. Dat vind ik echt jammer. Want dan denk ik ook, wanneer stopt dit? En daar kunnen we over blijven praten. Maar als zij bij de standpunt blijven, dan zal het nog lang nasudderen, denk ik. Dat snap ik niet, want de mensen dat niet doen. Maar ja, die zijn er en die hebben nog niet gevaccineerd. Wat vindt u daarvan? En ik stom. We blijven dus in Zeeland een grote groep mensen houden die zich niet laat vaccineren. Vooral in de dorpen, in Rijmerswaal en op Tolen. En die groep ziet de huisarts ook niet. De grote groep ongevaccineerden die komt niet met vragen bij mij. Zijn er echt enkele, die zijn op 2 handen te tellen. En waarom dat is, weet ik niet goed. Kennelijk wordt de beslissing ergens anders genomen. De GGD probeert met priklocaties in de dorpen toch nog een enkeling te bereiken. En houdt er rekening mee dat er nog veel mensen ziek gaan worden. De mensen die zich principieel niet laten inenten, die wonen vaak ook in dezelfde gemeentes of dezelfde wijken. Dat kan leiden tot clusters, tot uitbraken. De Delta-variant is dusdanig besmettelijk dat je heel snel heel veel mensen tegelijk ziek hebt. Zeker in dat soort clusters. En dan willen we dat als die mensen ziek worden, en dat wordt eigenlijk iedereen waarschijnlijk die niet gevaccineerd is uiteindelijk, dat we dat zoveel mogelijk over een lange periode uitsmeren. Dus we hopen dat er daar goed de basismaatregelen in ieder geval worden nageleefd. En verder moet daar dan natuurlijke immuniteit worden verkregen. De Zeeuwse ziekenhuizen laten weten rekening te houden met een toename van coronapatiënten dit najaar. Ze zijn erop voorbereid, maar zijn er ook wat huiverig voor. Vooral omdat er behalve coronapatiënten ook zware grieppatiënten verwacht worden. Minister Grapperhaus van Justitie en Veiligheid was vandaag op werkbezoek in Vlissingen. En hij kwam met goed nieuws. Er komt extra geld voor de aanpak van criminaliteit in de havens. Vanochtend was hij bij het nieuwe SKC, het Strategisch Kenniscentrum voor Georganiseerde en Ondermijnende Criminaliteit, aan het Bellamy-park in Vlissingen. Grapperhaus sprak daar onder meer met studenten van de HZ die er een project doen. Daarna ging de minister naar de havens, om daar te praten over de aanpak van onder meer drugssmokkel. Het kabinet trekt extra geld uit voor de aanpak van ondermijnende criminaliteit. En de Zeeuwse havens gaan daar zeker iets van merken. We gaan 400 miljoen ieder jaar extra besteden aan de aanpak van die ondermijnende criminaliteit. Die 400 miljoen is echt gericht op het bestrijden van dit soort dingen. Op een aantal capaciteiten verhogen. Daar gaan we ook met alle verschillende diensten over in gesprek. Dus Vlissingen en Terneuzen, de Zeeuwse zeehavens, gaan daar wel wat van merken? Ik ga er zonder meer vanuit dat die ervan gaan hebben. We hebben ook speciaal een extra jaarlijks budget van 27 miljoen voor de mainports. Nou, daar zitten zij ook bij, dus daar gaan ze zeker van merken. De 23-jarige man uit Barendrecht, die vorige week dood werd gevonden in een brandgang in Vlissingen, is doodgeschoten. Dat meldt de politie.
Vrijdagochtend vroeg werd het slachtoffer gevonden. Bij de politie is een 10-tal tips binnengekomen over de zaak. Die worden onderzocht door rechercheurs. Maar nieuwe tips zijn nog steeds van harte welkom, zegt de politie. Want er is nog veel onduidelijk. Ja, dit is hem dan. Het muziekblad Sounds, waarvan de band Raccoon eenmalig hoofdredacteur is. Na 3 maanden wachten is het eindelijk zover. Ah, hartstikke stoer. Beetje, ik voel me wel een klein beetje iets te veel credit krijgen. Het is echt of ik echt een gasthoofdredacteur ben. Maar ik heb een voorwoord geschreven en meegedacht over de onderwerpen die er misschien een beetje inkwamen. Maar voor de rest heb ik de bolussen en de koffie verzorgd. Heeft de rest het echte werk gedaan. Het gastredacteurschap krijgt voorlopig dan ook geen vervolg. We hebben wel ontdekt, wij zijn muzikanten en wij maken gewoon lekker muziek. Maar zo'n blad maken, dat moeten de echte redacteuren doen. En niet ik. Vanaf morgen ligt het tijdschrift in de winkels. Vanaf zaterdag moet iedereen bij een bezoekje aan een restaurant een coronapas laten zien. Nogal een obstakel voor sommige ouderen. Jean uit Heinkensand hielp haar 90-jarige moeder met het aanmaken en printen van de pas. En wil dat nu voor meer ouderen doen. Ik denk dat er veel behoefte is om juist al die digitale rompslomp te omzeilen voor onze ouderen. En daarmee op een papieren versie te kunnen uitprinten. En toen dacht ik van ja, ik heb het wiel al uitgevonden. Moeten die mensen dat nu nog een keertje gaan doen? Wacht, ik bied me gewoon aan. Jean heeft nog plek. En voor hulp bij het installeren van een corona-check-app of het printen van een vaccinatiebewijs kunt u ook terecht bij de Zeeuwse bibliotheken. En op onze website ziet u een instructievideo waarin Jean uitlegt hoe het aanmaken van zo'n papieren vaccinatiebewijs werkt. Loes Meeuwissen is nu bijna 2 jaar burgemeester van Noord-Beveland. Na 9 jaar wethouderschap in Goes besloot ze in 2019 te solliciteren op het burgemeesterschap. En hoewel ze er tot op de dag van vandaag geen spijt van heeft, was het in het begin wel heel erg wennen. In het begin, toen ik pas hier was, toen dacht ik, ik moet 's nachts op dat gemeentehuis blijven slapen. Want ik vond het gewoon best wel spannend. In december 2019 verliet Loes Meeuwissen als wethouder de Goese politiek. Haar laatste grote project was de spoortunnel. Afspraak was dat ze die na haar installatie als burgemeester nog zou komen openen. Maar corona gooide roet in het eten. Toch wilde Meeuwissen het voor zichzelf definitief kunnen afsluiten. Dat is wel een anekdote. Hè? Ik ben in mijn eentje 3 keer door de tunnel gereden. En ik dacht, ja, dat is het dan. Want openingsfeestje ging niet door. Nee. Dus toch een soort van uw eigen openingshandeling verricht. Ik dacht, ik moet het eens eventjes goed bekijken. Maar het relativeert dan ook wel weer. Als burgemeester wil ze naar eigen zeggen betrokken zijn. Weten wat er onder inwoners speelt, maar vooral betrokken worden bij zorgelijke situaties. Zo maakte ze onlangs nog een situatie mee met een verward persoon. Een casus gehad in Kamperland. En dan word ik ook gewoon aangesproken als burgemeester door de omwonenden. Hè, als er veel overlast is of problematiek. En dan komt dat meer bij mij binnen. Want ik voel me ook verantwoordelijk ook voor het welzijn van die inwoners. Dus ja, dan ga ik toch zoeken wat ik eraan kan doen. Maar ook op andere momenten wil Meeuwissen daar zijn waar het gebeurt. Bij een brand bijvoorbeeld. Er is altijd een piketambtenaar, die belt mij dan op. En dan ga ik ook altijd kijken. Om mij op de hoogte te stellen, aanspreekbaar te zijn voor de mensen die het betreft. Dat kan natuurlijk ook omdat het in dat opzicht misschien relatief een kleine gemeente is. Ja, ik denk dat je daar gelijk in hebt. Maar dat is juist een van de dingen die ik zo prettig vind. Dat toch ook verwacht wordt en dat ik het ook kan doen. Die verantwoordelijkheid brengt ook zorgen met zich mee. Met als resultaat dat Loes Meeuwissen haar eerste 2 zomervakanties als burgemeester niet buiten Zeeland durfde door te brengen. Ik heb een zeilboot en ik heb dus echt in de buurt van het eiland gevaren. Want ja, ik wilde gewoon in de buurt zijn voor het geval er iets zou gebeuren. En dat is gelukkig allemaal reuze meegevallen. En zo gaat Meeuwissen op naar de 4 jaar ambtstermijn die nog voor haar ligt. Dat ik zo mooi vind dat ik het kan en zo dankbaar. En helaas hebben wij toch ook wat vrienden op deze leeftijd die dan ziek zijn of die al overlijden. Dus mijn man en ik hadden zoiets van, het is wel heel mooi dat we die kans krijgen, dat we die stap zetten, dat we samen verhuizen. Dus dat vinden we eigenlijk samen gewoon fantastisch. Wolkenvelden en zon wisselden elkaar af vandaag. Het werd 18 tot 21 graden en er stond veel wind. Vanavond is er nog kans op een kleine bui.
Morgenochtend veel wolkenvelden, in de middag zonnige periode en de temperatuur gaat weer iets omhoog. En met het weer zijn we aan het einde van deze Zeeland nu. Ik wens u een fijne avond.